zal ik ook mijn best doen dat we de komende tijd moeten zorgen dat we het op een verstandige manier doen, zodat al het goede behouden blijft. En er zal heus wel eens iets vernieuwd moeten worden, maar behoud van de buurt als buurt lijkt me dat dat voorop staat. En ik zal van mijn kant niet van mijn best doen om u daarmee te helpen. Wat bedoelen jullie daarmee? Het is gewoon een stuk historie. En het hoort er gewoon niet uit te gaan. Rijksmonument leuk, maar leg deze huizen maar plat en bouw ze dan opnieuw op in de oude staat. Sinds ik weet dat het een Rijksmonument is, hoef ik maar eigenlijk geen zorgen meer te maken dat het gesloopt wordt. Daar weet ik niks van af, ik ben niet in verdiept. Het Rijksmonument vind ik leuk, maar er zitten ook het kanttekeningen op. Het aanwijzen tot Rijksmonumenten, dat is één ding. Maar de hele cultuurhistorie, in brede zin, die is voor het hele proces in Vreewijk bijzonder belangrijk geweest. Toen ik hier kwam, was dat eigenlijk het enige waar je partijen op bij elkaar kon brengen. Als je nou zegt, ja, uniek hier. Nou nee, het is wel iets, een soort kiem wat hier gaat ontstaan in deze wijk. Hè. Nog gebaseerd op dat traditioneel plannetje van Berlage. Wat een beetje ook in de gebruikelijke lijn van ontwerpen voor tuindorpen zat. Je kunt dat dus nu vertellen, dat verhaal. Dat de arbeiderswoningen op Rotterdam-Zuid zo belangrijk zijn dat ze Rijksmonument zijn geworden. Je kunt er het verhaal over tuindorp Vreewijk mee vertellen. Je kunt er het verhaal van de emancipatie van de arbeiders mee vertellen. Je kunt er het verhaal van de stedenbouwkundige geschiedenis van Rotterdam mee vertellen. Ik was toch wel verbaasd dat het Rijk zo bereidwillig was om in Vreewijk extra Rijksmonumenten aan te wijzen, omdat hun eigen inventarisatie had uitgewezen dat in Vreewijk maar een paar locaties in aanmerking kwamen. En daar gingen ze nu behoorlijk op uitbreiden. Het gebied waar we nu staan, de Brink, is niet datgene waar het bij Vreewijk om gaat. Vreewijk gaat eigenlijk verder dan waar heel veel tuindorpen gewoon zeggen, hier stoppen we, dit is af. Dan maakt Vreewijk vooral de stap naar de stadswijk. En dat maakt eigenlijk de tuindorp Vreewijk als grote stadswijk uniek. Ja, het is echt als je hier bent, merk je niet dat je echt in Rotterdam zelf bent. Een drukke stad, weet je wel. En als je hier, dan is het echt lekker rustig en mooie tuin hebben we allemaal, die bij me houden wel natuurlijk. Er moesten 5000 woningen gebouwd worden. En dan kon je niet verder gaan met het tuindorpachtig manier van bouwen. Want dat zou A, heel veel kosten. En B, zou dat heel veel tijd vragen om zo door te gaan. Dus Campé Molière zocht naar een oplossing hoe die toch dit ideaalbeeld in de opgave van zo'n grote stadswijk van 5000 woningen, die nog binnen een zo snel mogelijke tijd moest gerealiseerd worden, kon ontwerpen, kon uitvoeren. De bijdrage van het Rijk was dat er een conflict was, hè, tussen de bewoners en de corporatie over dit terrein. Dat we daar ook op verzoek van de bewoners ook mee zijn gaan kijken en denken van wat is hier nou precies aan de hand? Is dat sloopnieuwbouw? Is dat het nou? Hè? Omdat de corporaties auto zei altijd heeft gezegd ja, jongens, we kunnen dit niet renoveren, dat is veel te duur. Dat we met elkaar hebben gezocht van zijn daar dan andere modellen te bedenken? Ja, dat gaat eigenlijk terug naar de periode dat wij als Combonen toen nog Bremaarland wilden gaan slopen.
En daar de bewoners dusdanig tegen waren dat ze actie zijn gaan voeren. Ze hebben daar gewoon hele goede bewoners, hè, met een sterke lobby. Die dus ook echt wel wisten wie ze moesten bereiken. Of het in de Kamer was dan wel de ministers. Plasterk, de Vogelaar, de man van de Laan. Dus die hebben dat wel, ja, wat dat betreft, heel strategisch en goed gedaan. Nou, allereerst dank voor de organisatie van deze hele mooie tour. Dank aan Chantal voor de uitnodiging om met haar oude buurtje eens een keertje te komen bekijken. Het was prachtig om het te zien. En dank aan iedereen voor de toelichting. Het is duidelijk dat er een discussie loopt over de toekomst van de buurt. Wij zien dan in het ministerie dat het aanvraag is ingediend voor beschermd stadsgezicht. En daar moeten we in de loop van het jaar een beslissing over gaan nemen. Nou ja, ik denk dat het helder is dat dit beschermen als stadsgezicht helemaal waard is. Zoveel mooie dingen hebben we tenslotte niet in het land. En die mooie dingen die we hebben, laten we die alsjeblieft dan behouden. Plasterk heeft een belangrijke rol gespeeld omdat hij bij zijn bezoek in feite heeft aangegeven dat wat hem betreft de wijk zou moeten blijven. En door het feit dat hij gelijk met een paar miljoen ging daarvoor over had, betekent dus dat er daarmee ook een omkeer in het algemeen denken is plaatsgevonden bij de corporatie, maar ook bij de gemeentebestuurders. Ik weet niet of dat te maken heeft, hè, die aanwijzing met verkiezingsperikelen. Maar heeft wel duidelijk te maken gehad met de aanwezigheid van de minister op een bepaald tijdstip in een bepaalde context. Kijk, op een gegeven moment, er was hier heel veel ruzie tussen partijen. Dat vond het college van BMW hier maar knap vervelend. En dat vond men bij het Rijk ook allemaal niet zo prettig. Het was politiek gezien, eigenlijk waren het allemaal PvdA-bewindslieden die hierbij betrokken waren. En zelfs de directeur van de corporatie had een PvdA-achtergrond. En zelfs de voorzitter van de bewonersorganisatie had een PvdA-achtergrond. En de PvdA, maar ook anderen binnen de politiek, denk ik, vonden, ja, in Vreewijk moet dat geruzie toch eigenlijk eens een keer afgelopen zijn. Jullie snappen wel wat ik bedoel, hè? Nou. En ik ben beschikbaar samen met Ronald om te helpen. En te meer naarmate jullie zelf meer in die bewegingen komen. Ja. Anders gaan wij namelijk helemaal geen euro bijleggen. Gooien we niet dit moeras. Dit stukje Rotterdam heeft de oorlog overleefd. Daarvoor zou het alleen al moeten blijven staan. Het is niet na de oorlog gewoon zo even snel op de grond uitgestampt met heel veel woningen. Nee, dit is voor de oorlog gebouwd. Maar jij weet het niet. Ja, tuurlijk weet ik dat wel. Het bouwjaar van dit huis was volgens mij 1921 of 22. Nou, het huis op zich is natuurlijk een normaal huis. Maar ik denk door de omgeving eromheen en zo. Ik denk dat hij daardoor ook op de monumentenlijst is gekomen. In die zin is dat bijzonder, omdat wij met de waardering vol hebben gezocht naar de stedenbouwkundige karakteristieken. Het zijn eigenlijk bij stedenbouwmonumenten geworden. En dat is de manier van aanwijzing, de argumenten voor aanwijzing, is dat bijzonder. Want stedenbouw is tot die tijd altijd als een additionele waarde gezien. Voor ons was het niet de hoofddoelstelling om monumenten te krijgen. Voor ons was de doelstelling van betaalbare woningen handhaven. En vooral streven naar verbetering van de wijk. Nou, ik denk dat het ook belangrijk is voor de bewoners. Misschien wel vooral voor de bewoners, want die wonen daar. Hè. Die hebben dagelijks te maken met het dorp waar ze in wonen, de straat waar ze in wonen. En met de manier waarop die straat eruit ziet. Maar ik denk ook voor de gemiddelde Rotterdammer die daar komt. Dus ook voor de stad en havensteden, is het een soort van paradepaardje in een collectie. Ja, ik vind het mooier dat het nou monument is geworden. Ja. Het wordt niet gesloopt. Ik kan dan gewoon hier blijven. Nee, ik denk niet dat het zo leeft bij de mensen. Nee. Het is leuk, ja. Aardig. Het heeft wel iets, wat je hoor. Ja, ik ben er wel een beetje trots op, dat gezegd. Ja. Het enige wat ik daar als grootste belang in gezien heb, is dat
Havensteder een investeringsmanier heeft gevonden, omdat daarmee een stuk renovatie gefinancierd kon worden. Als een gebouw aangewezen is als Rijksmonument, dan kun je tegen een hele lage rente eigenlijk het geld lenen om tot die restauratie te komen. En als je heel laag leent, dat is helder, dan betaal je veel minder rente en dat levert dus op die manier geld op. De verwachting in 2010 was dat er 450 monumenten zouden worden aangewezen. En dan hadden we een voordeel verwacht van 14 miljoen. Al met al konden we zeg maar het gat dichten op die manier. Waardoor dus ook de overweging om het alsnog te gaan renoveren gewoon veel dichterbij kwam voor de woningcorporatie. Wij hebben in ons advies in de tijd aan het college van BMW, toen die rijksaanwijzing speelde, hebben wij eigenlijk als commissie gezegd, je moet of alles aanwijzen of niks. Nou, iedereen begrijpt dat het aanwijzen van, het zijn geloof ik ongeveer 5000 woningen in totaal, ja, dat dat ook budgetair natuurlijk een beetje ingewikkeld is. Dus toen kwam er een soort gesprek op gang, wat wijs je dan aan? De inzet vanuit onze kant was zoeken naar zoveel mogelijk bijdragen om het programma haalbaar te maken. Het aanwijzen van de monumenten is een middel daarin. Hoe meer monumenten er worden aangewezen, hoe meer dat leidt tot een voordeel bij ons. Maar het ging wel over de kwaliteit van de wijk. En ik vind persoonlijk ook dat je vooral moet kijken naar wat is ook monumentwaardig en niet, dat het niet moet gaan om het geld. Het was eigenlijk een dubbelslag. Enerzijds kon je daarmee eigenlijk een definitieve beslechting maken van die hele discussie sloop dan wel behoud, door op een aantal plaatsen te zeggen van nou mensen, dit wordt Rijksmonument, gaan we zo doen en dan is die discussie ook van de baan. En tegelijkertijd gaf het dus mogelijkheid tot een financieringsconstructie die gewoon geld opleverde. In die keuze, in die selectie, hebben we ook wel gekeken van ja, als we daar zodanig die keuzes maken dat we ook nog een keertje Havensteden daar ook weer bij kunnen helpen in hun taak. Nou, dan kan je bijvoorbeeld, nou, in plaats van dat blok, kunnen we ook dat blok kiezen. Nou, ik denk dat we uiteindelijk bij de keuze om te komen tot 35 woonblokken, 271 woningen, in eerste instantie een cultuurhistorische keuze is gemaakt. In ieder geval door de mensen die, waar ik mee praat. En dat daar als achtergrond ook meespeelt dat er politiek gezien een gebaar gemaakt moest worden. Richting Vreewijk, omdat die discussie al heel lang liep en heel hoog opgelopen was. Zo werkt de wereld, ja. Je had ook kunnen zeggen, nou, je wijst hier ook de toppers aan. He, het witte paard of de scholen. Daar is allemaal wel naar gekeken. Maar er is op een gegeven moment ook vrij pragmatisch een beslissing gemaakt om deze te doen. Ik ben er heel blij mee. We denken niet meer in volledige beschermingen. Dat je alles moet beschermen, wil je waarde ook borgen. Dus hier is echt gekozen voor ensembles te beschermen, als toonbeelden, als voorbeelden, waar het bij de wijk om gaat. Het aanwijzen van de Rijksmonumenten betekent niet dat we het helemaal terugbouwen naar de tijd dat de woning echt gebouwd is in de jaren 20 of 30. Nee, we behouden de woning en brengen hem terug daar waar mogelijk. De vraag tot welk punt je terugrenoveert is natuurlijk eigenlijk een filosofische vraag. Daar zijn boeken over volgeschreven. Neem je het authentieke eerste beeld, de eerste bouwtekening, die inderdaad terug te vinden is in de archieven, neem je die
als uitgangspunt? Of zeg je nou, die kleine raampjes in die daken, of soms zelfs geen raampjes? Historiserend renoveren betekent dat mensen een plaatje willen maken wat meer lijkt op 60 jaar geleden dan op 20 jaar geleden. Wat voor kleuren kies je? Wat voor voordeuren kies je? Wat voor voegwerk kies je? Wat voor gootklossen worden het? Wat voor raamroeders neem je? Hoeveel vrijheid kun je aan de achterkant nemen? Hoeveel vrijheid kan je aan de voorkant, aan de publieke kant van de straat nemen? Dat zijn eigenlijk de punten geweest waar wij... En natuurlijk niet te vergeten, de dakkapellen. Hoe voer je die uit? Nou, als je kijkt naar waar het vooral speelt van hoe ver ga je nou terug in je restauratie, wat breng je terug in je beeld in de straten, dan zijn dat eigenlijk twee onderdelen. Eén is het aspect voor de bewoners, wat zij heel belangrijk vinden, is om een prettige, bruikbare woning te hebben. En vanuit onze kant gaat het om de verhuurbaarheid. Dus is de woning nog te verhuren, maar ook wel over de investering. En dan gaat het over sommige aspecten om terug te brengen zijn heel kostbaar. En in welke mate kun je dat je veroorloven? Ik weet dat ik nog wel eens voorgesteld heb om een speciale werkgroep dakkapellen in te stellen, omdat met name over die dakkapellen eindeloos is gediscussieerd. Hoe groot moest die zijn? Vanuit de esthetische blik zou je zeggen, ja, die moet je dan toch niet te groot maken, want dan past dat weer meer in ook de oude situatie zoals Vreewijk was. Als je volkshuisvestelijk kijkt, dan zou je ze zo groot mogelijk willen maken, want dan heb je zoveel mogelijk ruimte erboven. De woningen zijn al klein. Om daar een compromis tussen te vinden is een behoorlijk ingewikkelde. Als je een dakkapel een stuk kleiner maakt, dan gebeurt er van binnen iets waardoor je bed niet meer kan staan met van 1,80 meter een bed met van die twee zijdingetjes die erbij horen, die kunnen er dan niet meer in. Dus dat betekent dat op het moment dat je aan die dakkapel gaat morrelen en kleiner maakt, dan onmiddellijk een beweging krijgt van bewoners, ja, maar dat kan mijn bed er niet meer in. Ja, dat is een moeilijke discussie. Nou, dan worden de kamers zeker ook kleiner. Ja, maar dat heb ik ook. Ik heb een heel klein slaapkamertje. Ja, ik ook. Jij hebt grote. Ik heb hele kleintjes. Nee, die van mij is ook klein. Small. Oké. Ik vind het niet erg om een kleinere dakkapel te hebben. Want dat maakt toch niet uit. Het licht komt toch wel binnen. Alleen het probleem is dat je dan een heleboel mensen, vooral zeker mensen met gezinnen, niet meer hier kan laten wonen. Voor de mensen kan ik het begrijpen. Maar voor de mooiheid, voor de oudheid, is het mooi als het weer teruggebouwd wordt zoals het was. We hebben natuurlijk wat spannende momenten meegemaakt. Dat gaat in zo'n proces. Bewoners komen in de vergadering, die doen hun zegje. Je voelt continu het spanningsveld tussen wat bewoners willen en hoe zij gewoon hun private wooncomfort ervaren. En tussen wat de commissie veel meer als publiek belang agendeert en waar zij voor staat en wat zij moet adviseren aan het college van BNW. Kortom, achterkant. Daar was veel mogelijk. Aan de voorkant is het historisch uiterlijk gehandhaafd. En daar heeft we als commissie op toegezien. En dat is uiteindelijk een compromis gevonden waarin ik het gevoel heb dat iedereen wel mee kan leven. Ja, noem het polderen, noem het compromis. Maar je moet elkaar ergens tegemoet komen. En dat focust zich natuurlijk op bepaalde details die je tegenkomt. De dakkapellen zijn onderdeel van discussie geweest. Nou, daar zijn we volgens mij uit. De kozijnvorm is nog ter discussie. De hoedenverdeling daarin is nog steeds een discussie. Ja, dan kun je zeggen, nou, een horizontale raamhoede, wat voegt dat nou toe? Nou, die maakt hem dus net af. Dus daar letten we dan op. En daar praten we dan over met Havensteder. Van, ja, dat is voor ons toch echt van groot belang. Kijk, als ze dat helemaal terug gaan brengen in oude staten, of zoals het vroeger was, is ook wel leuk natuurlijk. Wat ik wel zou missen, dat is inderdaad, dan zijn we dan dubbel last. Want kijk, zo'n groot raam, of je hebt allemaal van die spongetjes erin zitten. Dat vind ik wel een, dat zou ik niet echt vinden. Nou, niet zo.
Ik zou niet weten wat het is, maar het zal goed zijn. Ja, die Monique daar heeft dat plak speel daar. Ja. En dat krijg je dan ook hier. Ja, nou, dan lijkt het me... Nou, van mij maakt het niet uit. Ik vind het zo ook prima. Het is een hartstikke mooi huis. We hebben nergens geen problemen mee. Voor ons mag het gewoon zo blijven, hoor. Oh, maar dat hebben we in Suriname ook, dus dat is helemaal niet erg. Nee. Ja, kijk, weet je, als het zo erbij hoort, dan hoort het erbij. Klaar. En als je het niet leuk vindt, dan verhuis je toch lekker. Vooralsnog maken we binnen de projecten waar we nu mee bezig zijn geen verschil tussen de Rijksmonumenten en de andere woningen. En dat is ook wel iets wat we natuurlijk onderzoeken in de pilotprojecten. Van kunnen we alles met dezelfde kwaliteit realiseren? Of zal uiteindelijk toch een keuze gemaakt moeten worden om daar onderscheid in te maken. Maar dat is in ieder geval niet onze intentie. Je wilt juist voorkomen dat je weer de jaringen krijgt waarin je dus hier kunt zien waar de Lange Geer gebouwd is en vernieuwd is. En daar kunt zien waar een andere architect, een andere projectleider iets heeft geëxperimenteerd met binnenterreinen waar moeilijk geparkeerd kon worden. Dus dat wil je juist voorkomen. Je wilt juist, en dat is ook de kracht van Vreewijk, denk ik, dat er nu iets verzonnen wordt wat je als handboek over 15 jaar ook nog kunt gebruiken. De belangrijkste zorg voor het renovatieproces is de kostprijsontwikkeling. Want op een gegeven moment kan het zo zijn dat door de financiële problemen van Haafdstede, maar ook de financiële problemen van het kabinet, het zo wordt dat het onderhoud van en het renoveren van woningen te duur wordt en het bouwen van nieuwbouw goedkoper gaat worden relatief en dat dan de nieuwbouw gaat winnen. Ik denk dat de aanwijzing zinvol is als je probeert te begrijpen waar die aanwijzing voor staat. Als je de aanwijzing ziet van we moeten die huisjes weer leuk opknappen en reconstrueren, dan gaat het niet werken. Maar als je begrijpt van hey, dit vertelt het verhaal van Vreewijk, dit zijn de belangrijke elementen en daarmee met die ogen moeten we ook naar de rest van Vreewijk kijken en dat meenemen in ons proces, dan gaat het werken. De belangrijkste ambitie in Vreewijk is het bewaren van de samenhang in beeld, architectuur en stedenbouw. We noemen het een nieuwe vorm van harmonie die je wilt bereiken met een architectuurhistorische en cultuurhistorische laag erover die door iedereen herkend wordt als het bijzondere tuindorp Vreewijk. De bewoners hebben hier gewoon een enorme grote rol gespeeld dat dit gebied op deze manier behouden blijft. En ik denk ook dat eer gewoon aan hun toekomt hierin. Dat ze zo lang hebben volgehouden en ervoor hebben gevochten. De monumentenstatus maakt wel dat Vreewijk nog beter bekend zal worden in het land, binnen Rotterdam. Het is toch echt wel een parel op Zuid. Ik denk dat het ook een erkenning is voor bewoners, dat zij ook diezelfde trots die zij voelen, dat nu ook herkend wordt en erkend wordt door anderen.